Welkom allemaal bij deze nieuwe YouTube-clip. Het is vandaag, nu ik dit opneem, 23 oktober 2023. En ik wil u heel graag een vogelhealing geven. Ik kreeg vandaag heel duidelijk door dat ik een vogelhealing mag geven. En dat houdt in dat ik energieoverdracht mag geven, dat u tekens mag krijgen van vogels. Dat wil niet zeggen dat dat bij iedereen gebeurt, maar het kan dus, de energie die via mij vrijkomt, die kan dus zorgen dat vogels uw leven gaan synchroniseren de komende dagen, de komende weken. Dat u ineens tekens mag ontvangen, spirituele tekens van vogels. Nou, dat kan betekenen dat via de energie die ik doorgeef tijdens de healing, dat u in de komende dagen of in de komende uren of de komende weken ineens een vogeltje in uw huis krijgt. Dat u ineens vanuit uw gevoel mag weten dat dat een teken is van een dierbare overledene. Maar het kan ook zijn dat het iets heel anders betekent. Dat u ineens mag weten in uw innerlijk wat dat vogeltje u wil zeggen. Of dat ineens een vogeltje u om hulp vraagt, dat u iets mag betekenen voor dat vogeltje. Heel apart, dus ik kreeg ineens door, ik mag een vogelhealing geven. Ook uilen zijn hele spirituele dieren, dus het kan ook zijn dat u een encounter krijgt, een ervaring krijgt met een uil. Uilen worden vaak overschaduwd door buitenaardse wezens. Buitenaardse wezens vermommen zich vaak als uilen. Ja, dat is heel moeilijk te begrijpen, maar ik heb dat al een paar jaar geleden ook doorgekregen. Dat als mensen per ongeluk op de verkeerde plek ineens komen, dat kan soms wel eens gebeuren. En daar staat dus een alien die zich net gematerialiseerd heeft, dan kunnen ze zich in trilling veranderen, dat die andere persoon in zijn bewustzijn uil ziet. Dus dan krijg je zoiets als uil, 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 en dan denken mensen, oh, daar staat een uil. Terwijl dat daar een alien staat op dat moment. Wat ik ga doen, is de healingoverdracht aan u geven. U hoeft nooit bang te zijn. Het kan zijn dat er vogels ineens bij u komen, koolmeesjes, roodbosjes. Het kan werkelijk elke vogel zijn. En die kan ineens u een teken geven, een spiritueel teken geven. En het zien ook van bepaalde vogels. Daar zitten vaak ook weer symbolische betekenissen achter. En dat kan dan in uw innerlijk gelegd worden. Oké, ik wil nu de healing gaan doen. Ga rustig zitten en dan kunt u de energie ervaren. Het kan ook zijn dat u een dierbare vogel bent verloren, een huisdier, en dat u ineens die ook mag zien. Dus dat kan dus ook zo, of mag voelen, dat u een teken krijgt. Ik wil nu de energieoverdracht doen. Oké, tot zover. Niet schrikken als u bepaalde tekens krijgt. Ik was net een beetje in een halftrance, dan worden mijn handen en alles wordt dan bestuurd. Laat, als u wilt, weten onder de YouTube-clip of u bijzondere dingen heeft meegemaakt. Vogels zijn prachtige wezens die rondvliegen in onze hemelse gewesten. En lieve, fluffy beestjes die heel vaak overschaduwd worden door overleden mensen in hun bewustzijn of door engelen. En die dan zo'n vogel besturen. En dan kan zo'n vogel een teken geven.
Nou, hou het in de gaten. Ik ben heel erg benieuwd. En geef uw oogjes de kijk. En ik zie u graag terug in een volgende YouTube-clip. Tot ziens.